op het voetbalveld en leef weer in de kantine. Zorg dat je de tent in komt, want we gaan beginnen. Het is 3:30, we zijn een klein kwartier goed gelopen. 3:30, 20:10. We zijn een kwartier goed gelopen, dat betekent dat we vanavond nog langer plezier kunnen hebben. Ik wil die eerst voorstellen aan de dame die ervoor heeft gezorgd dat jullie vanavond en vanmiddag natuurlijk een geweldig programma veel geschoteld kunt krijgen. Daphne Bronkaart. Zie jij het georganiseerd van Gold for Gold vanaf november vorig jaar. Iedere spier in dit geweldige lichaam gebroken om dit rechtop te zetten. Zie ik in het woord, alvast heel veel plezier tot straks. Voor een heel speciaal doel georganiseerd. Het doel is natuurlijk het KWF. Wij zijn Team Cycling for Better en wij gaan dit jaar voor de 5e keer de berg op fietsen. En de berg is de Alpe 6. We hebben deze dag dus georganiseerd voor het KWF. We hebben een waanzinnige line-up. En we beginnen met Mo Jones. Where are you? We hebben hem gezien achter de schermen. De Kumper. Ik ben heel erg benieuwd wat hij gaat doen. Hij had een rugzak bij zich. Dus veel plezier met Mo Jones. Goedemiddag, dames en heren. Volgende liedje. Antonio Rosso stond naar het klein lokaal. Wanneer heeft ze dat meegenomen van de eerste CD? Even denken toch? Revolution. Something going on inside, don't know what is my mind. Voices telling me I should think twice before I act. Every time I look at you, hesitate, what should I do? Fool myself to believe in you. Living up to the max, there's a revolution. Revolution in my brain. My world is turning upside down since the day you came. Revolution, revolution in my brain. Doctor, please help me now, it's driving me loose. Used to be a crazy fool, every time the day was cool. Dr. Jack, you told me it was far too much for that. You don't let that feeling go, 'cause you'll be gone before you know. Said I light you up and smell your breath inside my vein. Revolution, revolution in my vein. My world is turning upside down since the day you came. Revolution, revolution in my vein. Doctor, please help me now, it's driving me insane. You want me to rap? Hey! You want me to rap? Hey! Got my mind made up, and that used to love being my life today. Ready to face the world, I need a new direction, a full injection, a new way to see things clear. Don't wanna turn it like a 6-year-old.
my pain. But the ways help me now, it's driving me insane. Dankjewel.